Hi, ik ben Lieke. En ik ben Geert. Wij doen dit jaar mee aan de Nationale Denktank. En vandaag zijn we jullie reporters. En op deze school is vandaag het Expertforum. De presentatie over de resultaten van onze analyses van de afgelopen 6 weken. Ik heb er zoveel zin in. Beetje zo van, ik wil dat het begint. De hoofdvraag is, hoe zorgen we voor een kwalitatief hoogstaand onderwijssysteem waar de kansen voor iedereen gelijk zijn? Het schoolleidertekort is minstens net zo groot als het leraartekort. In 2019 zaten 75.000 leerlingen zonder schoolleider. 1 op de 20 leerlingen bezit niet de basale taal- en rekenvaardigheden om te kunnen functioneren in onze maatschappij. Die breakouts waren echt goed georganiseerd, heel interactief. Iedereen werd meteen aan het werk gezet, allemaal bijzondere werkvormen. Dat zouden ze eigenlijk in het onderwijs meer moeten doen. Wat ik indrukwekkend vond is de hoeveelheid validatie en onderzoek. 5400 uur, 220 expertinterviews, heel goed. Ik vind het heel slim hoe het heel erg de diepte in is gegaan, maar ook weer heel erg bovenkomt tot iets concreets en pakkens waar je dan mee aan de slag kan. Wat ik interessant vind, is dat er vanuit verschillende disciplines naar een centraal thema gekeken wordt. En je ziet dat er mensen op divergente wijze aan oplossingen kunnen werken. Leraren zijn de basis voor kwaliteit van onderwijs. Dus in die zin denk ik dat het lerarentekort, personeelstekort, ook schoolleiders aanpakken, dat wel een van de belangrijke dingen is en waar ik me wel zorgen over maak. Ik hoop dat de Denktank ziet dat het nodig is om de verbetercultuur in Nederland nog veel verder te verstevigen, gekoppeld aan het uitbouwen van het evidence-informed werken in Nederland. En ik weet zeker dat miljoenen leerlingen daar plezier van gaan hebben. Ik ben echt mega blij. Super trots. De analyses die we vandaag hebben gepresenteerd gaan we nu omzetten naar oplossingen die echt implementeerbaar zijn. Want er is al superveel geschreven, maar wij willen echt iets met iets praktisch komen.